Zoekt u een ruime auto met bovengemiddelde prestaties? Kijk dan eens naar deze Alfa Romeo. Het is een nieuwe auto. Hij is nu uit voorraad leverbaar. Het sportieve karakter is ook terug te vinden in het interieur, waar sportstoelen en een sportstuur de sfeer bepalen. Bij de complete uitrusting horen ook keyless entry, een start-stop systeem en 20-inch lichtmetalen velgen.